Aan het einde van de vorige video waren wij gebleven in het ziekenhuis. Waar iemand voor mijn deur staat, kennelijk. Kijk, een arts. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis? Crisis. Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... Sorry, there's nothing here. Some of the patients won't last the night without them. Honestly, sir, I'm beside myself. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. Okay. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Een mortuarium. Een goede plek om te gaan zoeken. It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. Oké. Nou, ik ben benieuwd. Enter the old morgue. Is hier nog wat nieuws te vinden in deze... It's locked, all right. Nee, het is locked. Ja, we moeten gewoon verder gaan zoeken. Kijk, hier is de kamer van Dr. Tippett, Dr. Strickland en Dr. Aykroyd. Die zitten z'n allen op één kamer. Ondanks dat ze elkaar niet mogen. Hebben we eerder gezien. Kijk, hier die kastjes. Daar kunnen we allemaal ook niks nieuws meer uithalen. Nee. Nou ja, op naar de objective dan maar. De morgue. Door de achterdeur, door een steegje. Dit is een steegje. Ik denk dat het hier ergens moet zijn dan. Ja, hier is het. Keep out, enter the building. Ja. Oh, dit hek is gewoon open. Ik dacht dat hij dicht was. Ik ben gek geworden. Wat is dit? Stoelen, spullen. Hier is verder niks, lijkt het. Nou, dan gaan we hier maar naar binnen. Filmpje. Of geen filmpje, we gaan gewoon rustig naar binnen. Ja, we gaan gewoon rustig naar binnen. The Old Morgue. Waar wij op zoek gaan naar spullen. Ik hoorde een geluid. Leek het. Vampyric senses aanzetten. Ik zie niks. Glass vials, kastjes. Ik zie toch niks in mijn vampiric senses. Hier liggen spullen op de grond. Kan ik niet meenemen. Er liggen ook brieven. Hier is weer een kastje. Glass vials met niks. Dit lijkt toch op een bloedspoor. Er zit een verdieping lager, zit er een bloedspoor. Hier is een kastje. Nee. Hij wijst de kamer aan waar ik nu ben, als zijnde de plaats waar ik moet zijn. Maar hier is niks. Misschien moet ik wel hier zijn, maar dan op een andere verdieping. Ja, kijk, daar staat ook een pijltje omhoog bij.
Dat zal het dan inderdaad zijn. Een goede kamer, maar op een andere verdieping. Die deur kan open. Verder zie ik hier ook niets. Of is dit de deur waardoor ik naar binnen ben gekomen? Ben ik nu teruggelopen? Zou ook nog kunnen. Nee, dat is niet zo. Ik ben aan de andere kant van hetzelfde gebouw. Hier is niks. Oké. Maar goed, ik moet hier naar binnen, want ik moet hier spullen vinden. Maar ik ben dus aan de andere kant van hetzelfde gebouw. Wat volgens die nurse op slot staat. Maar hoe kom ik dan aan deze kant naar buiten? Trap omhoog en een trap omlaag. Hier is een deur. Die gesloten is. En die ons leidt naar een kamer weer met niks. Daar ligt iets in de hoek. Het is geld. Met een deken met bloed. Nee, maar het lijkt verder een kamer naar niks te zijn. Oh, daar is zo'n vampyr. Een rogue skull. Er zitten dus vampieren in dit gebouw. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. Bloedsamples pak ik van die beesten. Hier liggen nog munten, quinine. Kan ik medicatie mee maken? Veel bloed, veel bloed. Hier is dan weer een ruimte met niks. Ja, hier liggen allemaal spullen in de kast. Daar kan je nog wel wat uithalen, denk ik. Bottle of alcohol. This key will surely grant me access to the basement. Basement key. Hartstikke handig. Hier is nog een tafel met spullen waar ik niet naar kan kijken. Oké. Ik word aangevallen. Hou ik niet van, hè. Aangevallen worden. Daar houdt niemand van natuurlijk. Hij dropt ook wat quinine. Hier ligt weer een dode man. Kan ik looten. Bullets. Oké. Shotgun shells. Hier is een gesloten deur. Waar ik ook niet in kan. Hier is ook een gesloten deur waar ik niet in kan. Hier is heel veel bloed. Hier is een tafel. Waar ik ook niet meer verder in de lades kan inspecteren. Dus dan moet ik inderdaad toch maar naar beneden. Oh, hier is nog een item. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate and that might prove itself useful. Verder is hier niets. Ik kan nog verder omhoog. Maar voor de objectives moet ik naar beneden. Ik ga toch omhoog. Kijken wat er is. Gesloten deuren. Die niet open kunnen. Nog een lichaam. Watery rich blood sample. Oké, nou ja, dan moeten we toch maar naar beneden. Daar heb ik inmiddels nu de sleutel van gevonden. Oh, hier staat iemand die onzichtbaar werd. Er stond hier iemand die ineens onzichtbaar werd. Dat is gek. Daar loopt weer iemand. Rogue Skull. Die niet mijn kant op kijkt.
Dus die kan ik These dan skulls wel fed from aanpakken. corpses and the husks of animals. They're not after blood. You're not after blood, zegt hij. Maar waar zijn ze dan wel naar op zoek als ze niet naar bloed op zoek zijn? Bullets. Shotgun shells. Hier staan nog meer van die skulls. Die niet op mij lijkt te letten op dit moment. Dat betekent dat ik hem kan aanpakken. Dodge. Gelijk bijten. Of parry bedoel ik. Kijk, als ik zijn aanval pareer, dan kan ik gelijk daarna hem terug aanvallen. Ferrous tartrate. Nog meer blood samples. Wat zit hierin? Geld, shillings. Daar ligt nog een item. Ferrous tartrate. Dat hebben we allemaal nodig. Zien we hier nog één skull, ja. Die zit in een andere kamer. Ja, achter die deur zit er ook één. Hier ligt iemand. Hier is dood. Hier is ook een schatkist. Een papier. Death report. Samuel Connor. Local investigation. Oké. You can start a new citizen quest by tracking it. Milton Hooks. Thelma Howcroft. Bennett Brannigan. Dr. Tippett's. Citizen quest. Find out who's spying on Thelma. Maar dit zijn gewoon verschillende quests. Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look into this. Hoe dan? The harder they fall. New investigation. Kan ik dat dan wel zien bij mijn objectives? Clay Cox. Fatigue. Mortimer Goswick. Fatigue. Harder they fall. Find out the cause of death. Oké. Used Liston knife. It's locked. Hier is locked. Kan ik deze man zelf onderzoeken? Ja. Corner of the lips. Traces of a pinkish foam at the corner of the lips. Some sort of drug overdose, perhaps? Misschien. Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. Old and distinctive injuries of a sailor or a fisherman. Oké. The chest was originally opened to perform the operation. The sutures are clean, but the chest has been reopened. A puncture over the left lung, possibly a chest tube insertion. Not the cleanest work, but I think it was successful. Signs of internal bleeding. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. Oké. Nieuw hint available. Waarmee we dus met Tippets kunnen praten. Dus mochten we Tippets weer tegenkomen, dan zullen we hem eens eventjes vragen hoe het zit. Achter die deur is een rookskal. Deze deur zijn we ook nog niet geweest.
Dat is diezelfde rogue skull die hier staat. Ja. Hij probeerde mij aan te vallen, maar ik was sneller. En dit is dan die deur dezelfde kant op waar ik net vandaan kwam. Ja. Oké. Nou, die rogue skull die heeft geen items bij zich. Wat ligt hier? Kan ik niet oprapen. Ik dacht net dat ik iets opraapbaars zag. Maar het is niet zo. Dan gaan we deze deur maar in. Een grote ruimte. John Doe. Het is een bos, lijkt het. Ik moet uitkijken met mijn stamina. Die is dood. These skulls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. To drink blood is so tempting. Ja, ze zijn sterk, maar goed, ik ben ook sterk. Dit moet ik meenemen. Sodium hypochlorite. Dangerous to administer, but efficient in the proper dosage. Craft the treatment for fatigue. Kan ik dat gewoon hier doen? Of moet ik daar weer voor naar mijn werkbank? Is dit voor bureautje? Daar kan hier niks mee. Ik kan hier naar boven. Hier is weer een kastje. Ik wil het meenemen. Een enigmatic formula. Handig. Hier is de deur. Kan ik niks mee. Deze items. Dit zit als een workbench. Ja. Craft the treatment for fatigue. Ik heb ook een enigmatic formula. Die kan ik analyzen. Krijg ik meer skills. Blood samples. Analyzen. Krijg ik meer blueprints. Treatment for fatigue. Craft. Oké. Heb ik gedaan. En nu? Bring the medicine to Dorothy Crane in the patient's room. Oké, dan moet ik dus weer terug. En ik moet ook met die Tippet praten, want die Tippet heeft een fout gemaakt. Ik kan ook mezelf weer een beetje healen. Tippet had een medische fout gemaakt. En Dorothy Crane kan ik nu ook verder helpen. Deze deur had ik net al geopend. Die is nu in één keer weer gesloten. Daar is weer een beest. Die mij aanvalt. Sodium hypochlorite solution en quinine. Daar kan ik dus nog meer dingen van maken. Medicijnen. Nou, het hek heb ik een sleutel van, dus die kan ik openen. Hier zijn weer 2 rogue skulls die net weg waren. Die zijn nu weer opgestaan, lijkt het. Oh, ik wou hem pareren, maar dat is niet gelukt, want ik sloeg mis. Ik heb hem wel gedood. Een watch. Meer blood samples. Ik neem gewoon alles mee. Wie weet wat goed voor is. Er zit bloed op het dak. Dat is vreemd. Maar goed, we gaan naar buiten. Op naar de artsen en naar Tippet, waar we dus mee moeten praten. Want hij heeft iemand verkeerd geopereerd. Hebben wij gezien. In de patient's room. En dan kunnen we gewoon buitenom naartoe lopen.
hoeven niet ingewikkelde looproutes te volgen. Kijk, hier zijn we in het ziekenhuis. Look for citizens. Pippa Hawkins, Thomas Elwood. Oh, dan kunnen we iedereen zien. Oh, dat is helemaal makkelijk. Kan ik zien waar iedereen is. Sean Hampton. Unknown. Is hier nog iemand die ik nog niet ken? Nou, laten we daar ook eens even mee gaan praten dan. Nee, ik kan die deur niet in. Er zit een unknown persoon nog. Je hebt hier Beatrice Gothwick, die zit er daar. Dr. Tippett. Ja, die heb ik nodig. Ik moet met hem praten. Hij heeft iemand opgelicht. Good evening, Dr. Tippett. Dr. Reed, any good news to share? Corcoran, I want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? What happened? He was my patient. He died because of my mistake. That's the blunt truth. Oké. Who was this patient? I don't know. Some sick man from the docks, maybe a fisherman. I had no time to talk with him. No one claimed a body. What was the nature of the mistake? It was a twofold error. My diagnosis was wrong, and the Dat is wel eerlijk. dosage was too strong. Why not stop practicing? Are you mad? I killed that man, I admit it, and it won't happen again. I have saved so many lives since then. Oké. Nou, dat hebben we dus weer gevonden. Do you need any medical assistance yourself, doctor? Come on, don't be Hij is ridiculous. exhausted, stond er. Ik heb Cure for Fatigue gemaakt. Goodbye, Oké, doctor. heeft hij niet nodig blijkbaar. Want ik had in mijn files had ik meerdere mensen. Kijk, Mortimer Goswick heeft fatigue. En Clay Cox heeft ook fatigue. Ja, Clay Cox, die ligt hier nog steeds daar beneden? Zal toch niet? Die hadden we hier achtergelaten, hè? Clay Cox, achter deze paal. Nee, die is wel opgehaald door die dokter. Oké, heel goed. Heel goed. Ik kan alleen bij een crafting station kan ik medicijnen maken. Gwyneth Brannigan. Hebben we ook niet nodig. Nee, laten we Dorothy Crane eventjes gaan helpen. Die heeft medicijnen nodig. Hier zo. Dorothy Crane, ik heb spullen voor jou. Finally, you've returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. Iemand gooit de When the deur storm achter ons has dicht. passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. Oké. Check his medical status. Oké. Good evening, Doctor. Oh, ik wou met die man How is my praten, niet met die vrouw. Goodbye, Mrs. Goswick. Ik wil niet met jou praten, ik wil met jouw zoon praten, met de patiënt. Die wil ik helpen. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. Do you need any help? I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. Give medicine. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. Treatment for fatigue -1. Heb ik dan nog wat nieuws gekregen? Do you need any help? Thank you, Dr. Reed, but you've done enough already. Kijk, we hebben hem geholpen. The rest is up to me now. I Geweldig. have to go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. I'm alright. Don't waste your time with me. Oké, en waar is dan die andere dude nog? Dr. Strickland. Dorothy Crane.
Unknown. Unknown. Ja, maar als ik citizens ga killen, dat is ook niet goed natuurlijk. Thelma Howcroft said she was being watched by vampire hunters. Where are they hiding? I should investigate. Oh, inderdaad. Wat heb jij te melden? Deze man heb ik nog niet eerder gesproken. Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Especially when he was supposedly dead. A colleague? Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chadana. Now, I'm just Mr. Chadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you mean, you used to be a doctor? Was your license revoked? No, sir. It is just that I like to be precise. I run a little pawn shop while taking care of the dead. But I used to be a real doctor. Oké. Hij heeft een pawn Do you shop. need medical attention? I'm feeling all right, doctor. But perhaps it is because I, too, am used to the smell of the dead. Are you afraid or uneasy being so... Ja, maar weer wat informatie opdoen, hè. We hebben nooit wat goed voor is. These bodies are empty vessels. Flesh left to decay. Poof. No soul anymore. All gone. An interesting point of view. And quite an exotic one, too. Most people fear, or at least have a respect, for dead flesh. Sir, as a medic during the war, I learned to face my death and the death of others. It's the pain we have to tame, not death itself. New hint available. Oké. How did you get this job? After I left the army, I worked as an undertaker down by the docks. A dangerous place with many an unpleasant business there. Milton Hooks helped me get a job here. Have we met before? I don't think so, sir. Why? When we first talked, you said you were glad to meet me since I was reported dead. Funny story, sir. Your sister came here a few nights Your ago. sister came You here. were missing, and she was looking for your body. She must be very relieved now. Onze sister die wij gebeten hebben. Do you work here alone? Yes, very easy work, sir. All I have to do is watch a few bodies. The situation was very different when the main morgue was still open. Why do you have to watch these bodies? Because these poor fellows have no names. We keep them in case someone comes looking for the missing. Sadly, very rarely happens. Why close the hospital's main morgue? It was for sanitary reasons after the beginning of the epidemic. Cadavers had to be moved to the nearest mass grave. Hier hebben we niks nieuws. Persoonlijke vragen kunnen we nog stellen. A pawnbroker? I expect you get all types of people here. Yes, sir. All kind of people. For I sell all kind of goods. Who comes here to trade with you? It's very unhygienic, even unsafe. Diseases can spread. For the customers, for the hospital. I'm very cautious, sir. I've been a doctor, remember? And all my clients are good people. In fact, I think I only know good people. What kind of goods? With the quarantine, it's not always easy to buy things. So I trade, I exchange. Some people sell, some others buy. I like to help. Oké. Misschien heeft u wel wat voor ons. Since you're not afraid of dying, do you believe in life after death, Rakesh? No, I believe we must do all the good we can while alive. For our time is short and the obstacles are endless. Do you think you would enjoy immortality as a concept? I don't think so. Don't mistake me. I love life and I'd like to live a long life. But everything has to decay, sir. Even goodwill. Oké. Do you really believe goodwill cannot last? As I said, sir, everything decays. If I was to never die, goodness, I would be bored or worse. And I like to be helpful, sir. Quite depressing, wouldn't you say? Yes, but the good news is we'll all die before losing our humanity, sir. So you're ready to die? No,
I am not. I don't fear death, for I won't see it. What troubles me is the pain my death will inflict to those I know. You're a wise man, Mr. Chidana. No, Dr. Reed. I am a foolish man. But I like to think otherwise. Nou, kijken wat hij hier te koop Please heeft. show me what you have to sell. Of course. It's just trinkets and curios, really. But I'm sure they can be useful. Bij opium. Ergotamine, potassium, ja, allemaal spullen. Ja. Oh, maar dit zijn wel spullen die ik kan gebruiken voor mijn... hoe heet dit? Voor mijn medicijn. Hij heeft er 5, ik kan ze alle 5 kopen. Dat lijkt me niet nodig, dan laat ik er 2 kopen. Dan laat ik er van deze ook 2 kopen. Kan ik bij zo'n crafting station kan ik weer nieuwe maken. Ik kan die deur niet in, want die is op slot. Die zit ook op slot. Maar ik was op zoek naar die man die wij naar beneden hadden gehaald. Pippa Hawkins. Dr. Aykroyd. Die man van de docks. Voor de objectives moet ik naar boven. Rakesh Shadana. Hier zijn allemaal geen nieuwe personen. Helemaal naar boven kon ik nog niet. Dr. Swansea. En daar moet ik wel heen. Die is in zijn office en dat is hier. Dus dan gaan we daarmee in. Ja. Please, Jonathan, come in. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about Goed vampires woord. with you, I would say. Hoogtevrees This must be all so inducing. new to you. This area of town, the hospital, a brand new life. How stimulating it must be. I wish I could share your enthusiasm, Dr. Swansea, but my condition defies scientific categorization. Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. Dit is geen gift. Ik wil geen vampier zijn. Ik wil een mens zijn. I'm a dead man. I was murdered. Now I'm a murderer. Tell me how this is a gift. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. We need each other. This is not amusing. Nee, dit is het zeker niet. I'm not some heb doe-out hem wel nodig. student, Edgar. I understand we both have something to gain from this relationship. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone
impossibly delicate. Oké. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Verder nog wat in dit kantoor te vinden. Ik bedoel, ongetwijfeld. Rare species of vampires. Een warning letter. Oh, die wil ik wel eens even lezen. Dr. Aykroyd heeft een dreigbrief geschreven. Dat is interessant. Kunnen we daarnaar vragen? Do you need something, Jonathan? I have just a few questions. Then ask away. I'm at your service, Doctor. You mentioned something about a secret society. A brotherhood, if I recall. Could you elaborate? Certainly. I've been a member of the Brotherhood of St. Paul's Stole for several years. We are pledged to monitor and report vampire activity in England as impartial scientific observers. Oké. That explains your nightly wanderings about the docks and the questions you ask. I feel it wasn't mere coincidence that led us to that part of town. There was something as yet unseen that set those chain of events in motion. Oké. Yet you don't fear me. And still, you know the monster that lurks beneath the civilized surface. The Brotherhood has studied your kind for centuries. We believe you are as supernatural as a lion is to a gazelle. Since you seem quite the expert on vampires, what could you tell me about my condition and how it came about? As men of science, our first step is always to start with what we know. Forget the myths, the hackneyed scrawlings, and the penny dreadfuls. They do not scratch the surface of the truth you now find yourself in. The sun. The morning following my transformation. Its rays burned me. There was pain, smoke, and my skin blackened. You will find there is very little that can kill a vampire, my friend. You have been offered relative immortality. The sun will most certainly hurt you, leaving you weakened and damaged, but it will not destroy you. Good to know. Must I take a life to live? You are a vampire. You feed, and blood is the sole sustenance that can sustain your immortal frame. And only a living creature contains the nourishment you require. Dus, ja. Since I'm the one working for you, what should I know about Pembroke Hospital? Well, for many years, we have been the only medical facility in this part of town that people can rely on. We support the community here, as well as provide health care. Oké. Where do we stand today? Oh, to be honest, we cope on a day-to-day basis. The first wave of the Spanish flu last summer took us by surprise. We lack many of the basic necessities needed. Gelukkig hadden we al wat spullen gevonden. What we need is hope. You were a soldier. This is a war. This white coat's still a uniform. We fight to help the poor, the sick of the East End, the forgotten. The man we pursued and slew in the canning factory, William Bishop, I believe, was he a vampire? He was a Skald, technically speaking. The debate rages as to their classification. Some think them a subspecies of vampire, others something else. Something else. Just for clarity, what differences are there between myself and a Skald? A Skald is easier to eliminate, Jonathan, even if they remain formidable foes for the unprepared. Vampires... Now, vampires exist beyond the mortal realm. How do Skalds come into existence? The name means slave. The etymology may indicate that they are a lesser species of vampire. From what I know, vampires tend to despise them.
Tot zover de informatie. We'll see each other again soon, Edgar. Dan kan ik nog wat craften in mijn eigen kantoortje. Want ik had nog wat spullen gepakt. Hè. Ik heb hier mijn crafting bench. Nee, die heb ik hier niet. Ik kan ook naar buiten ineens. Dit is nieuw. Waar is mijn crafting bench? Kan ik niet craften in mijn eigen kamer? Nee. Oké. Nou, in dat geval gaan we hier maar even een checkpoint van maken. We hebben de morgue, zijn we binnengekomen. Rest to evolve. Laat ik dat even doen. Even een leveltje up. En dan worden we daar ook weer beter van, hè. Science kan ik erbij doen. You can now carry 3 serums on you. Increase the number of bullets. Hard biting level 2. Ja, daar ben ik al. Kijk, ik zou omhoog kunnen voor nog harder bijten. Mooi man. Tactical kan ik nu ook. A supernatural move. Become invisible. Fancy. Blood. 3 serums on you. Nee, we gaan gewoon voor onze eigen kracht. Die kan erbij. Die kost 600. Kijk, dan hebben we onszelf weer versterkt. Every night, the consequences of your actions may improve or degrade the health status. Can also be degraded due to diseases spreading. Oké. Ja, kijk, we hebben hem geheeld, Mortimer Goswick. Hij is gezond. Hij heeft nog fatigue, Clay Cox, maar ik weet niet waar hij is. Die zouden we dan moeten redden. Maar dat gaan we doen in deze volgende video. Want we hebben dus de morgue gevonden. Daar medicijnen gevonden waarmee we dus potions kunnen maken om mensen te healen. Hartstikke mooi. En in de volgende video gaan we praten met de hospital benefactor. Wie weet wat het ons oplevert. We gaan het zien in het volgende deel. Ik hoop dat jullie dat weer met mij samen willen meemaken. Dan zie ik jullie graag de volgende keer.